Dames en heren, jongens en meisjes, vandaag zijn we hier met aflevering 2 van de Virtual Challenge, de FIFA 20 editie. Oh, die vorige heeft me zoveel saaf gekost, jongen. Oh my god. Oh my lord. Hoeveel moest ik ook weer discarden? 14, hè? Je mocht 14 spelers van mij discarden. We hebben feedback gekregen, hè, Rob? Want ze zeiden, nou, je kan spelers gewoon terughalen of dat een companion hebben. Het bleek dus zo te zijn dat je de spelers inderdaad, als je ze gediscard had, dus ze terug kon halen. Helaas kom ik dat te laat achter, dus ik heb het niet meer kunnen doen. Ja, Rob. Maar nu gaan we ze gewoon goedkoop listen. Ja, precies. Voor de goedkoopst mogelijke prijs. Mensen denken echt dat wij een fuck geven om 300k, jongen. Echt, ja. Dat verdien ik in een minuut, jongen. Ja, maar ja, daar had ik een klein knipje. Oh, je hebt hem niet gediscard, want je hebt weggeknipt. Ja. In ieder geval, dit is het team. We hebben ze nog niet gekocht, want ja, dat staat nergens op. Kwamen we daarna achter, toch? Ja. Waar het eigenlijk kwam is dat Rob net een nieuw team had gekocht en geen coins meer had. En dan daarom zei hij van... Ik ben niet met coins. Ik ben Rob. Mijn stem klinkt als een kabouter. Zeg maar zo. Besef dat ik bijna even groot ben als jij, maar maakt niet uit verder. Nou, nu moet je niet gekker worden dit. Ja, kom eens even op met je hoofd, jongen. Nee, jij bent gewoon dik. Dat heeft niks met lengte te maken. Ik heb een lengte, broer. Oké, jij hebt meer massa, daar ben ik het wel mee eens. Ja, dat sowieso, maar heeft iedereen. Jij vuile satéprikker. Nou moet je echt even ophouden, want body shaming is not funny. Oh, in ieder geval, dit is het team van vandaag. We hebben leuke spelers, helemaal niks mis mee. Hoeveel likes hebben we op jouw video, Rob? 23.000. Heb je die video nou nog niet gezien? Ga hem zeker even checken. Er zal een link in de beschrijving staan. Had jij veel subs erbij die dag? Ik heb geen flauw idee. Ja, kijk, we hadden toen gezegd, we moeten er allebei 1000 subs bij. Volgens mij hadden we er allebei een stuk of 500-600. Tenminste, ik had er 600. Okay. Jij volgens mij ook zoiets. Nou, die subs boeien me niet zoveel. Maar jawel, allebei 1000 nieuwe subs. Allebei 1000 subs bedoel ik. We uploaden pas een nieuwe als deze video 25.000 likes heeft. Oh, steppen up the game, hè. Vorige keer had ik een team van 400k, nu van 500k, hè, jongen. Ja. Met onder andere Prime Icon Inzaghi. Maar laten we maar beginnen, want dit duurt allemaal veel te lang. Weet je nou niet hoe het werkt? Heb je pech gehad? Nee, ik krijg maar lekker de tyfus inderdaad. Oké, ben je er klaar voor, Rob? Ik heb zelfs per ongeluk al gedrukt. Ik heb ook al gedrukt, maar niet per ongeluk. Ja. Ik wil dat jij opstelling 5 kiest. Kijk, 4v2 op een lijn. Zo heb ik ze het liefst. Zo'n lekker lijntje. Wil jij 4? Wat zeg jij nou? Wil ik 4 of moet ik 4? Ja, je moet het, maar wil je het ook? Nah, 4-3-3 controleren. Niet heel erg, ook niet heel lekker. Hey Rob, ik wil als jij doorklikt, of heb je al, zie je aanvoerders ook? Nee, nog niet. Heb ik bewust gedaan. Oké, alles goed. Ik wil namelijk dat jij nummer 5 kiest van je aanvoerders ook. Oké, nummer 5. Komt die aan? Ja. Dan is heel lange spanning voor... Dit klinkt goed. Sané, 86 rated. Kijk. Doe jij maar nummer 2. Nummer 2, daar gaan we dan. Kom op, geef wat goed. Geef nummer 2. Lekker. Wow, my lord. 85, Matuidi. Oh, we staan al 1 rating voor. Kom. Ik heb 14 beoordelingen. Hoeveel heb jij nu? 14. Ja, maar hoeveel teamrates heb jij? 3. Oh, ik 4. Oh. Oh, ik heb al gedrukt, prongelijk, op kennelijk sentiment. Ik wil dat je voor nummer 1 gaat. Luis Alberto. Oké, en voor wie moet ik gaan? 2. 2 is Harry Kane. Normale Harry Kane. Ja, niet heel dender, moet ik zeggen, maar ook niet heel slecht. Nou, wel vrij slecht, hè? Ja, wel. Oké, nu mag jij eerst bij mij zeggen. 4. Oh, jongen, ik had Ronaldo, ik had Hazard, ik had Barnes, Icon, Prime, volgens mij. Die heel goed zou linken met Kane. Nu heb ik Coutinho. Normale Coutinho. Wat een perfecte keuze. Ga maar voor nummer 4. Nummer 4? Oh, ja. Komt ie aan. Borja Baston. En dan denk je, die ken ik niet. Klopt, hij is 85 rated. 85? Oké, bij de volgende heb ik wel aardige spelers, moet ik zeggen. Oh, ik ook. Ga jij maar dan maar voor nummer 1 gewoon. Oeh, dat is lekker, want dat is namelijk Sterling, Team Rear nominee. En die linkt toch wel vrij goed met Harry Kane, moet ik zeggen. Dat is wel vrij lekker, ja. Ik wil dat jij voor nummer 4 gaat. Ah, kloot. Ja, hij is wel 91 rated, maar het is zo'n gast uit de Argentijnse League. Zo'n kaart, weet je wel. Wie heb je? Lisandro Lopez. Oh, hey, dat is een spits. Ja. Ja, die heb ik gebruikt een keer. Wat een leuke video. Wat gaaf. Heb je die video nog niet gezien? Goed zo, was namelijk een video. Oké, laten we doorgaan naar de volgende. Doe jij maar nummer 2. Ik heb, ik had liever dat je nummer 1... Wil je niet nummer 1 kiezen? Laat me even nadenken, nee. Nee, maar even nog voor één keer vragen. Wil je niet Oké, ga ik nog even een keer nadenken? Nee, nog steeds niet. Oké, dan ga ik voor nummer 2. Want dat is... Oh, in Modric heb ik eigenlijk helemaal niks aan. Nummer 5. Meuwald. 75 rated. Hoe heb je zoveel slecht? Huh? Je hebt 2,75? Ja, maar zeg maar ook bij allebei niet echt andere keuze. Ja, net had ik wel Martial ertussen zitten, maar nu had ik niet eens iets beter, zeg maar. Dat is echt slecht, hè? Jij bent echt niet goed, hè, draft. Ik heb er nu weer eentje die ik toch wel graag zou willen, moet ik zeggen. Nummer 4. Nee, dat was hem niet. Ik wil graag nummer 5. Nummer 4 is ook goed. Dat is namelijk Goretzka. En die link natuurlijk perfect met...
ga je mij niet vertellen. Coutinho. Oké, geef me nummer 1. Nummer 1. Ah, dat is Jadon Sancho. Ja. Jouw team is slecht. Ik heb al 2 oranje lintjes. Oh ja, lekker. Ja, ik heb maar 1 groen, dus in principe. Het gaat vooral om die chemistry, jongen. Die moet goed zijn. En ja, die is bij mij echt totaal niet goed. Daar verlies je op, hè. Ja, even voor de duidelijkheid. Dit kunnen we nog wel een keer vertellen. Het verschil tussen onze uiteindelijke draft. Zoveel speler mag de een discarden van de ander. Dus ik heb 190 en 180, mag ik 10 spelers van je discarden. Ja, leuk is dat, hè. Ja, dat was de vorige aflevering, was dat ook leuk. Welk nummer moet ik kiezen, Rob? Doe jij maar nummer 3. Dat vind ik lekker, want dat is Kyle Walker. Dat vind ik goed. Ik heb natuurlijk op rechts buiten heb ik Sterling. Maar er zit helaas nog een positie tussen. Dus ja, ik heb er nog niet heel veel aan. Maar oké, ga maar voor nummer 4. Jezus Christus, er zitten 3 goeie die linken. En dan kies jij een van die 3 die niet linkt. Ja, of een van die andere 2 die niet linkt. Lala. Doe jij maar nummer 4. Nummer 4, oké. Okay. Weet je zeker dat ik nummer 4 moet kiezen? Ja. Oké. En ik moet... Ik hoor jou ook zo hard lopen ook over jou. Ik vind dat ik nu 1 gratis keuze mag hebben. Nee, we doen. Jij mag er 2 wegstrepen die ik niet mag kiezen. Oké, jij mag niet kiezen nummer 3. Oké. En jij mag niet kiezen nummer 4. Oké, nummer 5 dan. Thiago Silva. Link sterk met jouw Marquinhos. Perfect zelfs. Ja, inderdaad. Maar helaas, moeten we allebei onze eigen draf maken. Anders was het erg fijn geweest. Oké, okay, even kijken. Wat hebben we hier? Oh, ik heb hele slechte. Ik heb heel slecht. Oh, ik heb echt hele goede. Het is altijd wel prima wat je kiest, maar... 1. Oké, okay. Koulibaly, 90. Dat klinkt toch helemaal met niks? 90. Ik had ook Marquinhos, dat had ik misschien liever gehad, maar oké. Okay. Doe jij maar nummer 2. Aguilar, dat is een Paraguayaan uit de Liga Mexico. Nou, dat is echt fantastisch. Wat een goede naam dit, ik heb papa. Pak hem maar. Hij lijkt echt op een roel. Pak hem maar, nummer 4 is die. Nee. Ga maar voor nummer 5. Alex Telles, 89, headliner. Oké, okay, ik heb goede keepers. Oké, okay, ja. Doe maar nummer 1. Donnarumma, die is niet heel goed. Ik had ook De Gea, Ter Stegen en Ederson, maar die heb je niet gekozen. Ik heb dan gekozen voor Donnarumma. Ik heb 1 groene link, voor de rest helemaal niks. Ja, mag jij van mij voor nummer 5. 5 is Gulaski. Ik heb 3 oranje links. Nou, dit is echt een fantastische draf, hoor. Wat een leuk idee. Fantastisch idee. Door met die reserves. Kies even wat goeds voor me. Ik heb nog geen icon gezien. Kijk, ik heb ze nog niet gekozen, maar ik heb ze ook nog niet gezien. Ga maar voor nummer 2. Oké, 91 Aguero. Dat is wel vrij lekker. Besef dat, ik heb er nog geen 1 gezien, maar als ik normaal drafts maak, dan krijg je altijd toch wel gewoon veel icons. Zeg maar, kijk, nu kan ik ze niet zelf kiezen, maar bij mij komen ze ook niet bij mijn keuzes. Snap je gegeven? Ja, dat is wel vreemd inderdaad. Maar welke moet ik gaan? Nummer 3. Jonathan de Guzman. Als je nummer 2 had gekozen, jongen, had ik Eric Dier gehad, nou had ik bijna 100 chemistry, maar nu dus niet. Oké, ik heb weer echt heel slecht. Ga jij maar voor nummer 5. Gebre Selassie. Theodor. Ken ik die ook weer van? Ja, dat is een hardloper van Nederland, maar dat is niet hij. Gebre, die doet altijd mee aan die marathon. Dat is je Tsjech rechtsback, of niet? Ja, maar Gebre Selassie is volgens mij een hardloper die heel vaak meedoet aan Marathon. Maar dat kan ook wel weer helemaal mensen, klopt dit? Laat achter in de comments. Pak jij maar nummer 2. Nummer 2, dat is ons Rodrigo. En dan niet de Rodrigo van Real Madrid, maar de Rodrigo van PAOK Saloniki. Jij kan nu iets voor mij kiezen, dan ben je mijn allerbeste vriend. Ja, maar dat ben ik toch sowieso? Ja, maar als je deze... 1. Is helemaal... Sorry, spijt me. 90 Suarez, niet slecht. Maar ik had ook Riquelme, aangezien ik die Argentijn had. En ook al Aguero heb. En die andere Argentijnse spits. Was kaasje geweest. Oké, maar nummer 4. William Carvalho. Nou, daar heb ik even kijken, even rekenen. Je hebt er helemaal niks aan. Wat ongelooflijk slecht, zeg. Dit is echt niet normaal. Oh mijn god. Ga maar voor nummer 4. Godverdomme, Ruffier. Ik had ook gewoon Messi en Bale en Hazard en Coutinho. Kies je fucking Ruffier. Bij mij staat er een icon op nummer 3. Kies maar nummer 5. Dit meen je, dat is de enige slechte. Oh echt? Mijn god. Come on! Stond die icon echt op nummer 3? Ja, hè? Nee, stond op 1. Ik had echt verwacht dat je het eerlijk zou zeggen. Maar op 3 heb ik die ballen, die was ook goed geweest, maar ja. Bij mij staat er een icon op 4. Oké, ga maar voor nummer 1. Walker. Wel headline. Stond die echt op 4? Op 4 stond wel Info Messi, maar ik had ook nog Andrew Robertson Team of the Year en die stond op 5. En ik had ook Ter Stegen 92, dus op zich was het moeilijk om iets heel slecht te kiezen. Precies de slechtste gekozen. Nee, want er stond ook nog zo'n random gast van de Conan Bolt tussen. Oh, je had helemaal geen icon? Nee. doe maar 4. Dat is Joaquin. Hey, nu mogen we... Nu zijn we klaar, hè? Ja, nu mogen we lekker zelf kiezen, Rob. Oké, okay, dan ga je ik... Je mag dan... niet wisselen, hè? Je mag pas wisselen als je ook hebt gekozen. Ja, wat dat extra moeilijk maakt, zeker voor mij. Ja. Ik ben begonnen. Oh, mijn eerste keuze. Wie ga ik nemen? Ah, dit is heel makkelijk. Zijn een fucking goede icon of zo. Nee. Kijk eens aan, jongens. Denk aan die rating, Koen. Denk aan die rating. Rating is het allerbelangrijkste. Even googlen, was is wijsheid? 1, 2, 3, politie. Ik denk dat er wel weer bekend is wie er deze aflevering gaat verliezen.
Dit is een partijtje slecht, jongen. Oh, I hate my life. Dit is echt helemaal niks wat ik heb. Zei je vorige keer ook. Ja, maar deze keer echt niet. Deze kan ik ook geen goede space aan het begin. Kom op, je hebt erop gelet of niet dan? Hè? Ja, niet echt toch? Ik ken me. Nee, oké. Dit ziet er niet goed uit, Rob, moet ik zeggen. Nee, dit ziet er niet goed uit, moet ik zeggen. Zeg maar, ik heb geen keeper op goal. Dat is zeg maar de situatie waar ik in zit. Jongen, wat ga ik hier weer keihard verliezen, jongen? Nee, ik denk het echt niet. Ik heb Maurice Wijnen als coach. Ken je Maurice Wijnen nog? Die lijkt op Matthijs toch? Zullen we weer beginnen met rating? Want dat is de kans nog het grootst dat het een beetje dicht bij elkaar ligt, toch? Nee, ja, oké. Mijn rating is 88. Come on! Ik heb 89! Dus als jij 97... Daar versprak ik me bijna. Jij hebt dus 96 chemistry. Misschien. Nee, juist niet. Als jij 97 hebt, staan we gelijk. Ik heb toch een rating meer? Dus 96 chemistry, toch? Oh ja, dan staan we gelijk. Ja. Hoeveel heb je? 87. 87! Ja. Ik heb 88! Nou, ja, jij dacht dat ik 97 wilde zeggen, maar ik wilde 87 zeggen. Ik heb 88 keer. Oh. Ja, dit is dus hoe ik de serie bedacht had. Dan mag jij twee spelers discarden, hè? Want het verschil is 2, toch? Ja. Oh, mag dat? Dat hoeft niet. Ga je nou leuk doen? Jenny discarden. Nee, niet verbeurde Jenny! Waar denk je dat die staat erop? Wat denk je? Wat gok je? Wat denk je? Ik wil dat jij discard jouw keeper. Nou, ik moet zeggen, het heeft emotioneel veel waarde. Ja, List. Mensen, jullie hebben de video gezien. Nee, hou je bek. Is dat echt List? Het is List. Dat is de allerslechtste die je kan kiezen. Nee, het is ons List. Hij is 350 coins. Maar ik heb wel 32 goals en 13 assists met hem in de Weekend League. En nu helaas. Ik ga hem dus niet discarden, want dan gaan mensen janken dat ik List terug ga halen. Dus ik ga hem listen. Ah! Voor het allerlaatst, namelijk 200 coins. Ik ben benieuwd of hij weggaat. Oké, Rob, je hebt nog één kans. Ik zou, als ik jou eens goed nadenk, je hebt nog maar één kans. Ja, maar kijk, Koen. Ik wil even iets met je onderhandelen. Kijk, Er is één ding wat wij als YouTubers graag willen. En dat is goede titels. Ja. Wie wil er nou niet in die titel hebben? Prime Icon gediscard in de Futdraft Challenge versus Rob. Nee, maar Rob, kijk, op zich wil ik dat wel. Maar dan moet je wel goed raden, anders doe ik het nou ook niet. Ja, maar we zouden ook een soort van onderhandeling erin kunnen doen. Dat jij nu gewoon tegen mij vertelt. Oké. Echt goed, ik vertel je. Mijn Prime Inzaghi staat op rechtsback. Op rechtsback, ja. Ja. Ik wil dat jij discard. Hij staat echt op rechtsback. Ik ga niet voor Inzaghi, maar die Pogba vind ik ook goed. Die Inzaghi staat in ieder geval op rechtsback. Ja, is prima. En weet je waar Pogba staat? Weet je waar Pogba staat? Op mijn rechter spits. Oké. Dan wil ik graag dat jij discard jouw linker centraal spits. En op rechtsback, Prime Inzaghi, rechterspits, Pogba. En hij kiest gewoon alsnog Hudson-Odoi. Ja, dat is ongelooflijk. Ik dacht, die rechtsback, dat kan je best ook wel echt zeggen. Ik had die Pogba niet echt verwacht. Tony erbij, we hebben Filippo Inzaghi. Ik ga je terugpakken voor de list die je hebt gediscard, vader flikker. Mensen, ik wil je bedanken voor het kijken. Vind je dit video leuk? Zeg een duim omhoog. Kijk ook naar Rob's kanaal. En alleen kijken, van de video. Ik wil gewoon lekker kijken. Ja, alleen kijken en denken, oh, gadverdamme, ga zelf terug naar Koen. Holy shit, echt mijn oren doen nog pijn. In mijn tuin was op beat een beetje vals in het refrein. Maar zo is het wel begonnen, beetje jong en onbezonnen. Zit er zelf voor op FIFA en ging onderweg een tonnen. Wauw, je ziet mijn haar en je denkt daar komt het dubbel in. Wat heeft een oude vrouw tussen haar borst dat een jonge vrouw niet heeft? Haar navel.